Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert bij mij een bijzondere gast onder de tafel. Ik ken hem al een tijdje als muzikant, maar hij zit ook in het sociale werk, om het zo maar zo te drukken. Hoe dat precies zit, dat kan hij zelf beter vertellen. Ja, is hij muzikant, een singer-songwriter, is hij entertainer? Ik denk alles een beetje bij elkaar. Ik had toen Sander Metz. Die zit je dus aan tafel. Welkom. Mooi dat je beste, Sander. Ja, hartstikke mooi om hier te wezen, Willem. Hoe Top. is het? Ja, het gaat eigenlijk hartstikke goed. Ik heb afgelopen jaar heb ik wat keuzes gemaakt om ook meer ruimte en tijd voor mezelf weer te creëren. Want ik ben aardig druk geweest. En nou, dat gaat eigenlijk wel heel erg goed. Ik zit momenteel wel heel erg lekker in mijn vel. Ja. Wie is ik onderdeel van het duo van Geeftem? Dat jij er bij een van die keuzes om daarmee te stoppen? Ja, nou, ik denk 15 jaar speelt zeker bij Van Geeftem. Een hele Ongelooflijk, tijd. ja, dat is echt een hele tijd. Heel veel metmaakt, grote podia's zien. Maar ja, de andere kant is wel dat het altijd hartstikke druk is. Op een gegeven moment moesten we gewoon iedere dag bijna spelen. En ik had er af en toe ook wel eens wat ander werk bij in de ochtend. Ja, dus op een gegeven moment trok ik dat niet meer. Dus we hebben gewoon een heel goed gesprek met elkaar gehad. En hebben besloten om ieder onze eigen weg te gaan. Dus er komt wel een Van Geeftem 2.0 aan bijvoorbeeld. Ja, en ik heb nu ook tijd over en ruimte om wat... Ja, voor mezelf zeg maar weer te doen. Ja. Ja. Hoe is dat om na 15 jaar ergens mee te stoppen? Nou, dat was... Aan de ene kant had ik zoiets van, nou, het is goed zo. Maar ja, als je dan s'avonds in bed legt en je gaat er eens even over nadenken... dan heb je zoiets van, nou, het doet eigenlijk best wel zeer. Want je binnen 15 jaar ben je ja, toch altijd heel dicht bij elkaar. Je spelen met elkaar, je bouwt een soort van vriendschap op. Ja, en dat is dan opeens... Ja, weg, zeg maar. Ja, de routine hè? Van Ja. even oefenen en op vrijdag dan komt het busje voorrijden bij wijze van spreken. Ja. Ik zeg maar. Ja, en dat kwam op het les niet meer. En ja, je lichaam ik begon het wel te voelen in mijn lichaam. En ja, dat was wel even weer opnieuw, zeg maar, een balans, zeg maar, vinden in mijn leven. Ja, je komt in een hele andere structuur terecht. En ik wil eigenlijk ook wel wat meer vastigheid. Ondanks dat we heel veel wel optraden en die zekerheid er wel een heel klein beetje was. Ja, in de coronatijd hebben we ons ook wel heel regelmatig laten zien. In een of andere hoedanigheid. En dat resulteerde in dat we eigenlijk gewoon bijna wekelijks wel weer op konden treden. Maar ja, ik snap het wel, want in de muziek is het altijd weer die agenda. En die agenda moet vol. Ja. En dat zijn oren die dat voor jou bepalen. Want die moeten die bellen van een optreden. Ja, jaren geleden heb ik die keuze gemaakt inderdaad om echt me volledig te richten op de muziek. Ja, en nu is het gewoon weer tijd voor structuur. Ik ben alweer over de 40, Willem. En ja, ik wil ook heel graag wat meer tijd met mijn gezin besteden. En ik wil ook kijken van, wat zou ik nog meer kunnen doen op het gebied van entertainment. Ja, dat bestond ont uitbouwen, zeg maar. Ja, ik heb altijd al een ambitie gehad om bijvoorbeeld de theaterzalen in te gaan. Om bijvoorbeeld een toertje te doen, of een kerkentour zeg maar te doen. En dan echt met luisterliedjes. Maar dat is zeg maar de afgelopen 15 jaar is dat er niet echt van komen. Nee, want Van Geeftem, en dat zeg ik met een heel groot respect, is toch al meer een feestband West, hè? Ja, we hebben echt op... De dorpsfeesten, de partijtjes, de bruloften. Ja, de matinees en zo. Ja, hartstikke mooi om met je muziek zeg maar de zaal op zijn kop te zetten. Ja, alleen ik heb ook een andere kant. En dat is gewoon de luisterliedjes. De mooie interacties zeg maar. Door middel van muziek. Iets vertellen zeg maar aan mensen. En dan op een rustige manier. Dat hoeft wat kleinkunstachtig klinkt het, of net? Ja, misschien ben ik wel te veelzijdig. Maar ik heb wel het idee van, met Van Geeftem stopt.
En nou eens even goed luisteren naar mijn hart. Van weer let mijn hart nu nog meer. En dat is zeker de luisterliedjes. Ik heb ook een aantal albums, heb ik gewoon, althans ideeën, teksten, muziek, heb ik onder in de doos zeg maar leggen. En ik maak die doos straks weer open en dan ga ik gewoon lekker mijn deer op storten. Ja. En op andere dingen natuurlijk. Dat is natuurlijk die creatieve kant. Alhoewel in die werk ook een creativiteit overvregen wordt. Maar dat zit toch in een andere wereld. Hè? Ik zou in Prodden met oudere mensen werken. Nou, vertel zelf maar even, wat doe je precies? Want je bent een soort activiteitenbegeleider. Maar ik gevoel ik wel eens een soort sociaal werker. Maar... Ja, het zit er eigenlijk precies tussenin. Sociaal werker, activiteitenbegeleider. Momenteel werk ik in Stiens. Mijn tweede week. Maar nee, wacht even hoor. Dat klopt natuurlijk niet, want het is natuurlijk dan al de 4e week als het iets onder wordt. Dat maakt niks. Je bent een paar weken in onderwijs. Ja. Ik ben een paar weken nu onderweg. En in Stiens dus, in het oude gemeentehuis. En dat hier dan de Nije Skalm. En dit is een dagbestedingsproject. En daar ben ik zeg maar de coördinator van. Dus dat betekent dat er 6 deelnemers komen. Die komen dan een dag doorbrengen. Nou, en muziek is natuurlijk ook wel een beetje een onderdeel van de dagbesteding. Maar ook andere activiteiten. Voornamelijk oudere mensen? Ja, oudere mensen. Hoofdzakelijk met een dementie op beeld. Ja. Wow. En die groep mensen, dat let mij echt aan het hart. Ik ben 10 jaar lang werkzaam geweest in Leppeheim. Daar heb ik heel veel, dat is een verzorgingshuis. Daar heb ik heel veel geleerd. En daar heb ik me echt heel goed kunnen ontwikkelen. En zeg maar, die kennis mag ik nu zeg maar gebruiken in Stiens. Bij de dagbesteding. Ja, en dat bevalt me prima. Ik werk er 24 uur. Bij zorggroep Adema. En... ik heb volledig mijn ei kwijt. En ik heb weer die structuur, zeg maar. Ik weet precies op welke dag ik moet werken. En wanneer ik weer thuis kom. En wanneer ik een kopje koffie kan drinken. En toch even achter de piano kan stappen. Toch is het mogelijk, hè? Als je dan richting de 40 jaar... Toch, de stabiliteit wordt meer. En structuur dus. En ik snap het, ik wil hebben. Er was band, er was een gezin. Maar het is een prachtig liefst dorpje. Dus wat dat betreft had het hartstikke goed voor elkaar volgens mij. Maar... Ja, en weet je... Als je dan kijkt van, ik blijf altijd met muziek verbonden. Hè? Ik dirigeer nog 2 koren bijvoorbeeld. Ik doe solo ook nog wel wat feestjes. Maar niet meer tot heel diep in de nacht. Op een of andere manier trekt de 40-plusser dat minder. Wacht, ik straks 50 best, jongen. Dan krijg ik nog weer een hele hoor problematiek. En dan beginnen de knibbels zeer te dwalen. En dan denk ik, nou, even zitten. Dat soort geneuzel. Goed. Mooi dat is de best. Leuk dat is de best. Ja. Sander Metz, je het te gast dus. Ik had altijd die horrorvraag. En zeker om muziekliefhebbers. Want ze maaien maar 5 platen nu zie je. Maar ja, dan komen we heel mannen met ons praten. We hebben mij de Dire Straits, een Walk of Life. Ik geloof dat deze plaat wel heel belangrijk voor die weer. Ja, sowieso dat je een beetje de door naar de muziekcarrière, mag ik het zo zeggen? Ja, toen ik dit liedje voor het eerst op de radio hoorde... ik was bij mijn oma. En mijn oma die had een orgeltje. Een Viscount orgel, kan ik me nog heel goed herinneren. En toen kwamen die orgelklanken van het liedje. En toen had ik zoiets van, oh, wat leuk. En dan dat ritme erbij. En het arrangement met een meerstemmigheid. En toen had ik zoiets van, dit wil ik ook. Dus ik ben achter dat orgeltje gestapt. En mijn oma die had wat tonen aan mij leert, zeg maar. Hoe ik mijn vingers moest zetten op de toetsen. En toen ben ik aldoende zeg maar, dat nummer gaan leren. En toen was ik 8 of 9 jaar. Ja. Dus al heel lang geleden. Dat weer nog op Amelon? Ja, klopt. In Nes. Weer de veerboot zeg maar aankomt. En dat was het eerste liedje wat ik kon spelen. Ja. Spelen ze het nou wel eens? Iedere dag bijna. Ja? Ja. Omdat het ook heel veel aan wordt vragen in verzorgingshuizen en verpleeghuizen. Het is niet meer alleen maar daar bij de molen en daar bij de waterkant. Maar liedjes van de Dire Straits, van de Beatles, van de Rolling Stones en ook moderner. Ja, wordt toch echt wel heel veel aanvroegen. Ja, dat besef ik mij echt ter plekke nou. De bejaarden van nou, de ouderen, ja, die hun jeugd is net meer de jaren 30, 40, maar is 50, 60, denk ik. Hè? Ja, klopt. Ja. En dus echt muziek uit die tijd natuurlijk. Ja, en het mooie als je dan muzikant binnen is dat je ook steeds weer deur kan ontwikkelen. Dus je merkt gewoon dat daar bij de molen en daar bij de waterkant, dat wordt steeds minder. En de moderne muziek wordt meer. Beatles, Stones, dat soort dingen natuurlijk. Ja, klopt. Ja. En ze zingen dan ook woordelijk met. En dat vind ik het mooie aan muziek maken voor mensen met dementie.
ze beleven dan hun tijd weer overnieuw. De herinnering komt weer naar boven toe. Ik geef hun de ruimte. En prachtig, mooi om te zien. En heel waardevol. Je hebt straks terugpraten, want het is fascinerend werk. En hoe dat werkt, maar staan maar eens even uitlezen. We gaan even naar de volgende plaat. Ik moet maar mooi extreem doen qua oergang. Van de Duitsers naar System of a Down. Ja. Favoriet bandje? Hoe maakt dit zien? Ja, eigenlijk wel een van mijn favoriete bands. Ik heb verschillende kanten. Ik heb ook wel een soort van donkere kant. Maar de donkere kant meer in de zin van... als ik moe ben, dan vind ik het altijd mooi om dat soort muziek te luisteren. De keiharde gitaren, de mooie teksten. Ik vind System of a Down... Ik heb ze voor het eerst zien toen ik een jaar of 16 denk ik was. Op Pinkpop. Die waren ze toen. En het grappige is dat de gitaarversterker van de gitarist... die deed het op een of andere manier niet. Dus hij ging zeg maar lang uit op die gitaarversterker leggen. Net zolang totdat hij het weer deed. En dat kan ik me nog heel goed herinneren. En het was op het B-podium toen nog. Dus ze waren volgens mij nog niet helemaal deuren broken. Maar op het B-podium was het. En één groot feest. En toen had ik ook weer zoiets van, goh, dat wil ik ook. Ja, lekker. Chop Shoe en System of a Down. Ja, kom bij mij jongen, met gitaarmuziek. Dan sticht bij je wel maar 1-0 voor in dat opzicht. Wie de kaart van mijn gast van jou, Sander Metz. Van origine Amelonder, maar hij werd het alweer heel lang gewoon op het platteland in Friesland. Aan de ene kant het sociale werk met bejaardenwerkje, vaak met toch wel dementie. En aan de andere kant van geeft hem 15 jaar die een feestmuziek mee horen, maar hij gaat een beetje de serieuze kant uit. Alhoewel, ik begreep van die dat toen ook met een goochelaar bezig bent. Hoe zit dat eigenlijk? Was er een soort van entertainer erbij is dan? Ja, nou we hadden zoiets van... want ik weet toevallig dat Griet Wiersma en Pieter Wilkens en Minse... Mensen Dijkstra? Ja, Mensen Dijkstra inderdaad. Die hadden ook zo'n soort programma. Nog steeds? Nog steeds inderdaad. En, Vlimsk trouwens. Sinds ik erin oh ja, oké. Ja, goed dat je dat zegt, want ik was even de naam kwijt. Daar ben ik voor. Daarom. Rits is een jonge goochelaar uit Bolsward. En wij raakten een keertje met elkaar aan de praat. En het leek ons leuk om een kindervoorstelling te ontwikkelen met goochelarij en muziek. En ik had zoiets van, dat liep me helemaal geweldig. Dus die ben we de afgelopen tijd mee bezig geweest. Hebben een programma gemaakt, speciaal voor kinderen. En dat betekent dat ik zeg maar muziek maak weer bij de kinderen met doen. Met dansen, met zingen. En dat Rits er goocheltrucs zeg maar doorheen doet. Een beetje met de kniphoog, flauwe humor. Ja, en we hebben toevallig een paar dagen geleden hebben we onze eerste optreden gehad. En dat sloeg enorm aan. En het is mooi om dat er ook bij te hebben. Dat is niet tot 's avonds laat, maar gewoon of 's ochtends of op een middagfestival. En dan lekker vroeg weer thuis. Ik vind dat heerlijk. Ja. En dat je dan ook op die manier zeg maar met entertainment bezig bent. Hoe is het dan bij die band? Verklaar je die? Ben je een soort clown of zo? Of hast een grudde hoed op? Wat doet iets? Of ben je gewoon Sander Metz? Ja, we hebben beide ervaring in het onderwijs. We ooit nog eens wel eens voor de klas staan. En Rits die rond nu zijn Pabo-opleiding af. Dus we treden hoofdzakelijk als onszelf op. Maar goed, wel met een flitsend jasje aan. Maar geen hoge hoed op of een rode neus. Mijn neus is al groot genoeg. Dus, mooi, nou, prachtig. Ja. Nee, maar dus we doen het vooral vanuit onszelf. Niet echt we hebben wel een soort van draaiboek. Maar we kunnen er ook van afwijken. Dat we gewoon spontaan eens even een grapje maken. We moesten, die een paar dagen geleden in een kerk. En toen had Rits zo'n collectebak zeg maar metgenomen. Het was natuurlijk normaal publiek. Of normaal publiek van er was een, wat was er ook alweer? Een stampottenbuffet. En hij ging zo weer rond. Iedereen lachen natuurlijk. Om geld zeg maar te vragen. Dat vind ik gewoon leuke humor. Ja. Zo van, mensen hebben we er allemaal zin in? Nou, en iedereen zegt dan, ja, nou, wij ook, maar we moeten eerst nog spelen. Weet je wel, zo. Nou, en zo proberen we, zeg maar, gedurende ongeveer 1,5 uur de mensen te entertainen. Ja.
Maar solo binnen we ook wel natuurlijk zo. Rits is solo ook een super entertainer. En ik probeer ook mijn best te doen om te entertainen. Die leven begon op Ameland. Ja. Hoe lang is de wennen eigenlijk? 16 jaar. Na mijn 16e, we konden nog de MAVO doen op Ameland. En toen het vervolgonderwijs. En dat moest in Leeuwarden. Dus op mijn 16e heb ik samen met nog een aantal anderen... huurden wij, zoals de meeste Amelanders dat doen, een flatje. En daar heb ik een aantal jaren hebben we in Leeuwarden gewoond. Aan de Valeriëstraat. En iedere donderdag op stap. Hè? Ja. Donderdag stappersavond. En dan was er altijd in de Doelensteeg, zeg maar, was altijd de Amelanderavond. Nou, dan gingen we iedere donderdag heen. Leuke studententijd er had, ja. Hoe zit erom op die tijd op het eiland? Dat is natuurlijk een hele geïsoleerde maatschappij eigenlijk. Ik bedoel, het zit natuurlijk net overal los van. Dat is toch een wereldje op zich. Ik word heel veilig. En dan die oorgang op die 16e. Dat is midden in die puberteit. Ja, klopt, ja. En dan eerst best vrij. Hoe zit het waarom? Die dubbele tijd eigenlijk. Ja, dat is... Nou, dat was... ik heb een hele mooie jeugd gehad. Prachtig mooi natuurlijk. Maar heerlijk op zijn Ameland, eiland. zon, zee en strand. Evenementen door de jaren heen. Prachtig mooi. Met zomerfeest. Nou heb je ook heel veel nieuwe evenementen. Hè? Dat rugbyfestival bijvoorbeeld. En nog wat andere. Madness Festival. Madness inderdaad. Leuk, Ja. Nou, en ga zo maar deur. Dus eigenlijk het hele jaar deur. En dat was best wel een overstap toen ik 16 jaar was. Van tevoren natuurlijk wel wat kooklessen had van Mima. En wat, hoe maak je je bed op? Hoe moet je stofzuigen? Hoe maak je een wc schoon? Ja, en dan sta je opeens op jezelf. Dat vond ik best wel lastig. Ja. Oneerlijk hartstikke leuk natuurlijk. Ja. Spannend. Dan gisteren ik helemaal voor, kan ik me voorstellen, op die 16e. Ja. Aan de andere kant, ik word wel jong om, ik nog letterlijk van het eiland af te gaan. Hè? Ja, want ik kan me herinneren dat ik het eerste jaar vreselijk veel heimwee had naar Ameland. Toen ben ik ook met de opleiding gestopt. En toen ben ik bij de fietsverhuur gaan werken op Ameland weer. Om wat geld te verdienen. En dat jaar erop heb ik het weer geprobeerd in Leeuwarden. Nou, toen ging het wel aardig goed. Ja. Wat had je gestudeerd eigenlijk? Op wat voor school? Ja, wat niet. Nee, ik heb op het AOC gezeten. AOC voor landschapsinrichting noemden ze dat toen. Groene ruimte. Niet slaagd. Wel leuke plantenkennis aan overhouden en een mooie tekentafel. Ik heb op het Friesland College gezeten. Daar heb ik sociaal-pedagogisch werk gedaan. En onderwijsondersteuner. En daarna heb ik nog de PABO gedaan. De eerste 2 jaar. Ja, great. Ja. Dus eigenlijk niet echt een muziekopleiding. Nee. Nou, zoals Beethoven, denk ik. Dat was ook een autodidact, toch? Maar had je het ooit hoe waren? Die Drive en Popacademie bestien nog net. Dus dan eerst al gauw naar Groningen, hè? bijvoorbeeld. Ja, ik ben de Dat is nogal een hele stap eigenlijk. Ja. Want met welk instrument best toen die puberteit uitkwam eigenlijk? Wat wie die specialisatie? Ja, mijn specialisatie was eigenlijk gitaar en piano. Gitaar en piano? Ja. Ja, want het spelen is op de orgel begonnen lopen daar, hè? Ja, het spelen is op de orgel begonnen inderdaad. En wat misschien een beetje mijn probleem was, is dat ik speel alles wel basis. Maar ik heb me nooit kunnen perfectioneren op één bepaald instrument. Ben ik naar Groningen toe geweest, heb ik toelatingsexamen gedaan voor het conservatorium, was ik deur. Maar op een of andere manier voelde dat niet goed. En voelde het meer zo van, waarom zou je zo'n specifieke opleiding doen als je misschien vanuit jezelf ook nog heel veel kent. Misschien een stukje eigenwijzigheid, misschien voor mij. Ja, aan de andere kant, zoals je zegt, in een conservatorium is wel de door dat je een bestaan in de muziek verhoort. Ja. En blijkbaar wie die ja, misschien had had die ik... mag net zo sterk geweest. Dus zei van nee, ten koste van alles wil ik die muziekwereld doorzien. Ja, nee. Ik heb ook nog een tijdje, twijfeld, want ik was ook wel een goede sporter bijvoorbeeld. En, wat voor sport die is graag? Voetballen en schaatsen. Ja. Toen heb ik dat een was tijdje gedaan. Op Ameland? Nee, ja.
Als het winter is, dan kun je schaatsen neer. Ja? Ja, Ben je dat? Bij Nes ergens in de buurt? Ja, je hebt in ieder dorp heb je een ijsbaan. Grappig. Ja. Ik op Ameland. Ja, maar ik kom er wel eens als toerist, maar ik let nooit op de ijsbaan. Maar ja, dat is meestal omdat het mooi waar is. Ja, nee, maar we gingen toen altijd in een busje naar Heerenveen toe en dan kregen we die schaatsles. Ook behoorlijk professioneel dus. Ja, zeker. Maar toch kriebelde het muziek maken meer. En toen heb ik echt gezegd van ik ga proberen of ik ook wat meerdere optredens kan krijgen. En me wat meer kan ontwikkelen in de muziek. En op een gegeven moment begon dat een beetje. Je begint met een kratje bier, krijg je dan na een optreden. Toen zat ik in een punkband, een Green Day punkband, kan ik me nog heel goed herinneren. Is de naam nog? Paranoia. Ja, geweldig. Ja, we hebben ooit nog eens in de finale staan van de Kleine Prijs voor Sneek. Maar dat is ook al heel lang geleden, hoor. Welke rol hier in die band? Wist je alleen een zanger of een gitaar? Of? Ja, ik was zanger en gitarist. Ja. Lekker rammen. Ja, Green Day muziek. Die eerste cd, Dookie. Ja, die heb ik Grease draait. Die heb ik helemaal Grease draait. En ik kan me herinneren dat ik zoiets had van, oh, dat wil ik ook. Ja. Green Day, Basket Case. Een van de favoriete platen van mijn gast van Joet, Sander Metz, muzikant, maar zit ook in het sociale werk. Werkt er protten mee, meestal op heuge leeftijd, vaak ik met dementie. Liever daarvoor de een op terug in, want we vertellen het al even, conservatorium krijgt net, maar er woest worden muziek in, fanatiek met sport. En toch best het sociale werk in gang. Wat is daar? Waarom eigenlijk? Wat is daar zo sterk van de West? Aantrekkelijk blijkbaar? Of wat loopt die daarin? Ja, toen mijn beide oma's nog leefden, vond ik het altijd geweldig om hun op een of andere manier te helpen. En ze vonden muziek altijd hartstikke mooi. En daar heb ik me ook verder in ontwikkeld door heel veel boeken erover te lezen. De werking van muziek bij mensen. En daardoor had ik wel zoiets van, dit wil ik ook doen. Mensen iets vertellen met muziek, maar ook mensen laten beleven op bepaalde muziek. Waardoor er weer bepaalde herinneringen boven komen. Nou, het muzikale gedeelte, dat zit in een ander gedeelte dan je spraakgedeelte, in je hersenen, zeg maar. En dus het bevordert ook welzijn, want zodra je muziek gaat maken en je speelt een liedje van vroeger bijvoorbeeld, dan wordt het andere hersenhelft weer, het muzikale gedeelte, wordt dan stimuleerd. Waardoor mensen dus, die normaal gesproken bijvoorbeeld heel stil binnen, passief, die gaan dan opeens woordelijk metzingen. En als ze dat liedje daar klaar hebben, dan beginnen ze meestal over een bepaalde herinneringen bij dat liedje. Dus ze beginnen weer te praten. En wat ik er heel veel met krijg is, soms maak ik er ook wel eens een filmpje van bijvoorbeeld. En dan krijg ik bijvoorbeeld een reactie van de familie en die zei dan van, goh, we hebben weer even onze moeder teruggezien. Ja, en dus dat voelt voor mij heel dankbaar. En voor de bewoner en voor de familie en voor de medewerkers die met die bewoner te maken hebben, is dat echt heel waardevol. Dus daarom voel ik ook van, dit wil ik gewoon bij iedereen doen. Niet alleen maar bij ouderen, maar ik ben momenteel ook bij een groep jong dementerenden bijvoorbeeld. En dan speel je echt liedjes van, spelen. Ik neem dan mijn Bluetooth speaker met en dan laat ik bijvoorbeeld een liedjes van Rammstein bijvoorbeeld horen. En van die harde metal, omdat die de vraag naar is. Dan neem ik een trommel met en dan zie je de mensen gewoon genieten. Van, vroeger gingen we ook naar AC/DC bijvoorbeeld toe of Gaz om een deur. En nu beleven we dat weer. Dat stukje, dat boeit mij enorm, zeg maar. Vind ik heel interessant. Die jong dementerende, wat voor leeftijd hast het dan? Is het heel divers? Of? Nou, ik ben dan zelf 42. Ik word 42. Ik wou wel even vooruit, Willem. Nee, maar ik ben dan zelf een 40-plusser, om het zo maar te zeggen. En ik denk dat de jongste der 43, 44 is. Ja.
Dus dat is heel confronterend voor iedereen, ook voor de familie en zo. En ja, op wat voor manier ga je met zo'n iemand om? En ja, dat vind ik heel interessant. En ik probeer dan mijn bijdrage erin te leveren door iets met muziek, zeg maar, te doen. Maar tegelijkertijd best wel moeilijk, ik voor diezelf. Dus Ja. het is confronterend voor de familie. En doe best er misschien als professional mee ondergang. Maar ik denk dat thuis ik wel eens zit op de bank van... Wow, dit is wel heftig, wist je het of net? Kun je dat wat loslitten? Nou ja, soms niet. Maar het heeft te maken met... Kijk, als je er regelmatig komt, dan bouw je er ook een bepaalde band met op. Dus ik probeer wel, als ik thuis ben, probeer ik dat wat van me af te zetten. Door compleet andere muziek voor mezelf te draaien. Dat kan in een Enya bijvoorbeeld zitten. Dus heel rustgevende muziek. Waardoor ik even mijn balans weer even kan vinden. En, want je gaat dus soms wel eens weg. Bij zo'n jong dementerende. Ja, en die blieft dan met een bepaalde emotie achter. Nou, die emotie... en natuurlijk hebben wij met een bepaald... je kan er niet de hele avond blijven. Omdat ik zoveel mogelijk mensen wil bereiken met mijn muziek. En dat neem ik dan wel met naar huis. En dan, dan heb ik het er even over met mijn vrouw. Die biedt een prachtig mooi luisterend oor. En andersom ook trouwens. Als zij wat beleefd heeft, dan luister ik natuurlijk ook. En dan hebben we het erover. En dan kun je het ook wel weer afsluiten. Maar het blijft confronterend, ja. Even over hoe is bij die demente bejaardenwerkers. No? Want de zijsteleven, ik liet soms muziek jaren of ik speel het of hoe dan ook. Dan gaan letterlijk de dwarren in hun holle iepen naar herinnerings. Ja. Wat ik me boos over heb, want ik ga dat soort reportages ook wel eens zien en documentaires. Als de muziek uitdoost, hoe lang staat die door dan nog hier? Of klapt die eigenlijk in hun geheugen en voortdurend weer dicht? Hoe werkt dat? Ja, dat is per deelnemer is dat heel verschillend. Bij de een is het dat diegene bijvoorbeeld zegt van... hartstikke mooi, wat hebben we ook alweer gedaan? Dat is best wel ook wel weer confronterend. Maar dan geef ik ook wel op een rustige manier antwoord. En bij de ander blieft dat een aantal dagen... blieven die deuren open. Nou ja, en dat is ook laatste, mooi. want daarom vrees ik een beetje van wij dorst het voor natuurlijk, voor de familie, voor diezelf, van de Joost en Jeprin. Maar het is natuurlijk wel heel prettig dat nog een paar dagen na Emmert, na Echoot. Want ik denk voor zo'n persoon in kwestie ik nog heel volle, meer lol in het leven jou, denk ik, hè, of niet? Klopt, het is echt een stukje welzijnsbevordering. En wat ik ook heel vaak met krijg, zo ben ik bijvoorbeeld ook iemand in Sneek. Toevallig dan niet dementerend, maar ze heet Pietje. Ik mag haar naam wel even noemen. Of Pietje. En die ziet er iedere keer weer naar uit. En dat vind ik mooi. Ja, bij iemand met dementie, ik kan dat een heel ander verhaal wezen. Maar het stukje herkenbaarheid wordt wel steeds groter. En dat vind ik ook wel bijzonder. Want sommigen die kennen hun eigen kinderen niet eens. Maar als ik dan kom van, wat voor liedje ga je nu spelen? Ja. Dus dat stukje welzijnsbevordering, dat vind ik hartstikke mooi. En soms neem ik het op inderdaad. En dan stuur ik dat naar de familie toe. Nou, die kunnen dan alleen maar dankbaar wezen. Ja. Kist wat me heen liet dat deze mensen net weer beter worden? Een dokter, een verpleger, maar activiteitenbegeleiding, waar dan ook. Heel vaak is het richten om bijvoorbeeld een gehandicapte band of wat ouder, om die verder te brengen. En die ene is het helemaal beter meidje en de oren wat minder. Maar altijd de wij vooruit. Dementie is altijd, het wordt alleen maar minder. Het wordt alleen maar minder. Wat kan ik heel demotiverend werken, liep het mij? Of redeneer ik nou te simpel? Nou, mijn gevoel is van... ik ben blij dat ik een aandeel kan hebben op het gebied van muziek in de laatste fase van iemands leven. Zo ook bij een mevrouw. Zij woonde in Hallingen, in de herberg hier. Nou, ze is onlangs overleden, 92 jaar. Familie is heel dankbaar. Ik ben dankbaar omdat ik er een aantal keren mocht wezen. En ze hebben vroegen of ik ook tijdens de crematie een aantal liedjes wilde spelen. Liedjes waarbij ze heel veel had. Nou, ze heeft toevallig een link met Indonesië. En op die manier kan ik het ook voor mezelf afsluiten. En voor de familie ook natuurlijk. Ja.
En dat stiert hij zeker net zien om dit werk nog steeds te doen. Nee, want ik had ook kunnen zeggen van, ik kom bij zoveel mensen. Ik had ook kunnen zeggen van nee, want het is dan in Almere stad. Nou ja, dus dat is natuurlijk wel even rijden. Maar ik vind het gewoon bijna, of ik voel gewoon dat ik dierbij moet wezen. En toevallig ben ik vragen hiervoor. En voor de familie is er dan ook al een stukje verwerking. Ja, ik heb een mooi leven gehad. En daar was muziek een heel belangrijk onderdeel van. Muziek, we draaien weer wat van Dean Lissje, Eric Clapton en Wonderful Tonight. Zit je nog een verhaal achter? Ja, dat was ons bruiloftsliedje van Thea en mij, ja. Oké, ja. Hij maakt even op schuifelt of net? Nee, tijdens de trouwceremonie had een goede vriend van mij dat liedje toespeeld. Ja, Jim Veske dus. Ja, klopt. Ja, prachtig. En waarom is dat Jim Veske geworden? Vanwege dat Eric Clapton het heel lief zingt. En een mooie tekst. Gewoon een romantisch liedje. Ja. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Absolute klassieker, Wonderful Tonight natuurlijk van Eric Clapton. De plaat stier op het listje van Sander Metz. En eigenlijk zijn vrouw, want op de bruiloft had dit nog een hele mooie rol spelen. Jim Veske, zo neem ik het maar even, Sander. Net Jim, maar dien verhaal. Hast probeert het, nou hoe zeg ik het zeggen, te schreeuwen. Die achtergrondverhaal. Terug ooit te reizen naar Indonesië. Ja, ik zou haar zeggen, there is die roots. Maar hoe is dat gevoel smerig? Want u bent natuurlijk een jongen van Ameland. In hoeverre is dat verhaal uit Indonesië? Zeg eens maar even uit hoe je op Ameland te lonen kan bent. Maar, Nou, ik ben aanspoeld. Hè? ja, dat bestaat. Nee, Is dat het grapje van Jeetje feestjes? Ja. Anders ben ik een uur aan het lullen, joh. Over, maar toen ik 8 weken was, ben ik geadopteerd vanuit Indonesië naar Ameland. Hartstikke mooie tijd had. Maar je bent best op ziektocht geweest, hè? Je bent naar Indonesië geweest om die biologische ouders te zieken. Ja, in 2016. Zoektocht start, nou, met allemaal verschillende media. Weer onder de omroep. Ja. En een hele serie bij TLC, hè, de internationale televisiestuurder. Ja, die zagen er wel wat in. Dus ze hebben mij geholpen. En ze hebben tegelijkertijd ook een documentaire gemaakt van hoe ik met mijn adoptieverhaal omging. En mijn gezin natuurlijk. Op een gegeven moment, 2016 ben we ook op vakantie geweest naar Indonesië om te zoeken. Er stond een organisatie klaar. En we hebben alles op alles zet om dat voor elkaar te krijgen. Maar al gauw bleek dat het dossier, dat hier valse informatie zeg maar in stond. Dus heb ik het, de zoektocht het 2 jaar duurt denk ik ongeveer. En al die tijd is erin gaan zitten. Dat had ook wel wat een aanslag op mijn lichaam. En geest ook. Maar uiteindelijk heb ik me erbij neergelegd. Ik heb er alles aan gedaan. Dus het is goed zo. Maar dat had ze net voelen, hè? Klopt. Ik heb het een plekje kunnen geven, maar af en toe kriebelt het natuurlijk nog steeds. Ja. Want nog even in dat verhaal, want toen had wel in je vong, die had op die post nog een paar weken toch, geloof ik. Dus klopt, je bent een heel eind kaam, nevens mij. Ja, en waarschijnlijk weet zij misschien ook wel meer ervan, maar ja, dat wil ze op dit moment nog steeds niet zeggen. Dus ik heb zoiets van, nou, het is goed zo. Wat wel weer iets moois is dat er ook omgekeerde zoektochten nu plaatsvinden. Dat betekent dus dat die stichting die voor mij zocht die het een soort van loket opricht. Waarbij moeders die een kindje hebben afstaan, die kunnen een DNA-test doen. En dat wordt dan wordt er geprobeerd om via die DNA-test een match te vinden bij geadopteerde mensen hier in Nederland. En zo binnen er al tal van zoektochten oplost. Het feit dat je geadopteerd bent en dat je op zoek bent, en dat kriebelt nog steeds, begrijp ik wel een beetje in. Is dat kwam uit een soort nieuwsgierigheid of is het een frustratie worden voor jou, dat je het net wist?
Hoe maakt dat inschatten? Of is het eigenlijk puur dat je dat stukje invullen moest? Ja, ik denk dat stukje invullen, maar ook frustratie. En als ik gefrustreerd ben, dan zet ik altijd alles op alles om het wel voor elkaar te Ja, dat is krijgen. wel fanatiek baasje, hè? Ja. En ik denk dat je dat ook terugziet in, in hoe ik nu ben. Hoe ik nu in het leven sta. Ik vind het leuk om op het podium te staan. Ik vind het leuk om mensen iets mee te geven. Maar ik vind het ook wel leuk om aandacht te krijgen. En misschien dat ik dan in Indonesië kreeg ik dat niet. En misschien heb ik geprobeerd om dat hier zeg maar op een andere manier te krijgen. Dat kan. En soms voelt dat ook wel zo. Ja. Maar muziek is echt wel mijn leven. Ja. En dus het is een soort van aandacht, maar het is ook een soort van delen met andere mensen. Omdat ik zie dat mensen er een bepaalde emotie door krijgen. Was daar nog iets mee met dat hele Indonesische verhaal? Of haast het afsluiten? Hè? De stoppen met die zoektocht? Ja. Na 2016 ben ik nog 1 keer alleen naar Indonesië geweest. Puur genieten van het land, van de mensen, van het eten ook vooral, want heerlijk eten. Ik ben 1 keer nog met mijn adoptieouders in Indonesië geweest. En dat was ook om een soort van stukje af te sluiten. Want ja, mijn ouders die binnen ook 65 plus. En ik had zoiets van, misschien is het leuk om hierheen te gaan om bepaalde dingen af te sluiten. En ik heb een prachtige mooie opvoeding gehad hoor. Dus er zat totaal geen wrok. Vreemd, mag ik je onderbreken? Ja. Die zoektocht, had dat wel nog wat verloren in die gevoel naar die pleegouders staan of niet? Dat in een oren context zetten, had die hele opvoeding? Of zit het gevoelsmiddag toch los van elkaar? Ja, ik heb het wel altijd moeilijk gevonden om erover te beginnen. Omdat zij natuurlijk vroeger geen kinderen konden krijgen. En ik zoiets had van, dan kan ik over de zoektocht beginnen. Maar misschien doe ik hun er ook wel heel erg zeer met. Maar aan de andere kant heb ik ook het recht om te weten wie mijn echte biologische ouders binnen. Ja, dus die zat wel wat fricties, zeg maar, steeds tussen. En, maar goed, op een gegeven moment had ik wel zoiets van, ik moet dat gewoon zeggen. En uiteindelijk is dat ook gewoon geaccepteerd. En ze vonden ook dat ik het recht had. Wat je overigens niet bij alle pleegouders, zeg maar, hoort. Nee, het wisselt heel erg. Hè? Ja. Overigens de pleegband zelf, hele verschillende verhaal. Maar de bingo, die zeggen eigenlijk van, het hier voor mij dat hoeft. Wie ik daar maar opgroeit, de oren ik ben blij dat ik hier ben. En die zoekt dat. Het is per persoon natuurlijk heel verschillend. Maar die reacties zijn heel verschillend. Hè? Ja, in mijn geval is het zo dat iedereen er vrede met heeft. En ik ben blij dat mijn adoptieouders me in alles hebben gesteund. En nog steeds steunen. En ja, ze woonden op Ameland tot 2 jaar geleden. En ik woon dan nu in Itens. En zij wonen nu ook vlakbij waar wij wonen. Dus ze binnen als echte Amelanders zijn en binnen ze verhuisd om dichter bij ons te wonen. En ben ik echt hij mem of papa en mama? Wat zij staan? Wat is dat op zijn Ameland? Ja, op zijn Ameland, ja. Pa en ma. Pa en ma, denk ik, ja. Ja. En dat ben ik echt wel wordend voor die. Ja, zoals je dat altijd voelt. Ja, absoluut. Ja. Waarom naar het heden? En de toekomst. Hoe zoals die? Een product mij, het sociale werk doen dus. Ja. Muziekcarrière. Ja. En mijn googlaar en de andere kant de serieuze vestjes. Dus wat? Dus ja, klopt. En nog steeds nog solo spelen in feesttenten. Maar niet tot diep in de nacht meer. Die ben ik een beetje klaar. Dat jouwt dus wel rust, blijkbaar. Ja, want ik had ook altijd mijn wens om te zeilen. En 2 jaar geleden heb ik mijn eerste zeilboot toen in de coronatijd gekregen. Was wel een opknapper. Nu heb ik een iets grotere zeilboot. En ik vind het heerlijk om het water op te gaan. Om dat briesje door je haar heen te voelen. Toch een gitaar met. En dan lekker over de Frieske Marren zielen. Heerlijk. Ja. En misschien ooit nog verder naar Ameland. Maar dan mag het water. Hè? Dat kan heel wat spoken. Ja, klopt. Ja, zo goed. Wees voorzichtig. We willen die nog graag even horen. Zeker met de muziek. Ik vond het mooiste wierst, Sander. We gaan nog hier een plaat van die draaien. Nirvana, About a Girl. Dat is een unplugged opname van MTV. Waarom specifiek dit nummer en Nirvana? Nou, toevallig kwam dat optreden voor MTV Unplugged. En ik zat met Thea, mijn vrouw, zat ik op de bank. En ik was eigenlijk gelijk weg van dat liedje.
En wij kenden Nirvana ook alleen maar van de iets stevige muziek. En dit was echt unplugged. En er ging een wereld voor mij open. En juist ook door dat heb ik mijn elektrische gitaar ook ingeruild voor een akoestische gitaar. Ja. Dank u wel. Take it.